Ons daar zeggen de surfing altijd het oplaten van de hoeigeet. Hoeigeet. John, wat betekent hoei eigenlijk? Hoei betekent help als eigen jeugd. Dat is van vroeger, dat is nu misschien een beetje achterhaald, maar voor organiserende gommen gaat voor alles voor de jeugd. Ja, de wievelse keer doet je dat? Dit is nu de 64ste. Ja. En ik hoop, je bent coronatijd ook stiekem een beetje de hoeigeet opgelaten. Hè? Jazeker. Ja, we hebben 2 jaar ongeveer zussen toch het geetje opgelaten en daarvoor hebben we wel een gast hier vanavond. Ja. 2 jaar geleden waren ze de Polen gevangen en die zijn net hier gekomen. Die waren eens komen, maar dat is net doorgegaan. Ja, helaas houden we geen tijd. Ja, het is jammer. Dat is jammer. Wij van Waal hebben natuurlijk is de venster van vorig jaar en die komt uit de buurt van Keulen. Ze heet Luisa en is 11 jaar en die staat hier even mij. Hallo Luisa, wie hast du den Gate gefunden eigentlich? Also ich war mit meiner Familie spazieren und dann habe ich noch, ich dachte eigentlich, das wäre noch vom Karnevalszug noch die Reste. Da habe ich so Ballons gesehen und die habe ich dann, bin ich dahin gelaufen und habe die mir genommen. Dann habe ich das mit meinen Eltern zusammen angeguckt. Hast du sie angeguckt und da war ein Zettel drauf, hè? Ja, genau, den habe ich dann im Internet mit meinen Eltern zusammen gegoogelt, was das ist und dann wussten wir, was es ist mit Dann hast du gedacht, wow, das kommt aus Schinwald. Wo ist Schinwald? Ja. Und da bist du eingeladen und jetzt bist du hier. Freust du dich heute? Ja. Spannender Moment? Ja. Okay, es wird Zeit, dass wir da mal dahin laufen, hè? Ja. Viel Spaß. Dankeschön. Okay, we gaan de hoeigeet oplaten, jongens. Kom, gewoon. Ganze geht. Hui, hui. Luisa, komm zu mir. Bitte. Hey, komm ich rumgehen. Du bist ja auch gesund heute. Kannst du nicht jetzt viel Ballon. Alles wel rechts op poot.
Ik zie dat we helemaal klaar staan hier. Het geeft wel schuren, ja. In deze zware tijd. Ja. Wat let je eigenlijk op dan? Wat moet de goede hoeige dan voldoen? Het moet goed ruiken, moet goed gekleurd zijn. En dan maar eens gaan dan. En ja, nou, ja, kijk door. Zo moet het gekleurd zijn. Dat moet je meer massa krijgen, dat moet massa komen. Ja, stel me maar twee. Wat in de werken. Ik hoor toch een beetje kritiek. Ik hoor toch een beetje kritiek op de geet, wat er net goed. Ja, nee. Het beursgedeel had het dikker moeten zijn, ja. Waarom dat dan vlugger dan hier of zo? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat hem dat je het opbreken vandaag, ja. Misschien kunt het omdat je al 2 jaar geen geet meer gezien hebt natuurlijk. Dat zou misschien zo kunnen, ja. John zunt voor vaker, maar de geet, ja, het minder. Ja, Het had er een beetje mee te maken met de meer glazen bier dat men drinkt, dat zonder dat de geet wordt. nee, ga niet. Dat had er niks mee te doen. We hebben nog niks gedronken, extra nog niet. Ja, dat Om nuchter te kunnen keuren natuurlijk. Ja, zeggen we gewoon nuchter kuren. Maar we zijn wel blij dat dit weer gebeuren is. Met veel plezier vandaag hè. Und eine schöne junge Dame aus Deutschland. Hallo de heren alleen. De heren, naar de geuren. En die geet, daar geet ze niet, daar geet ze niet, daar geet ze niet. En die geet wel geet, daar geet niet geet, daar geet die kans ze geet. Hoi, hoi!
En nu de dames, hè? Alleen de dames. Ik houd de mooi. En dan komt ie. Ik ben de jij. Dann geht's los. Ja, Bist du gespannt? ja. Viel Spaß. Dankeschön. En door komen de troosters. Het eerste bultje zien we komen als 15 stuks. Kunt u erbij? De mensen het boven het bos. En dan zullen we er af uiteraard. Dan komt er een eel met in het bos. Komt de band met in het bos. En door komt John met de geet. De geet, een vredesgeetje. Oh. En dat is een hele mooie geet, gemakkelijk man. Het gesprek op het schooltje buurt gehoven en we gaan in gewoon Julia. Ja, en we zien daar het leuke. Allemaal weer. En het wordt allemaal groter, dames en heren. Wacht op de president dat hij komt en dan geeft hij zijn geven voor het liedje. En dan wordt de dronnetjes. De Schutzenslager op Füchsen af. Und Bier und unsere Stimme ist warum bei uns ist immer was los. Wir denken an den ersten Kinder, klein, aber fein. Du gefällst mir, wie du bist, auch ohne Wein. Keine Regen und Feest maken natuurlijk. Dan ga ik naar boven, even een paar lui bedanken hier in het dorp. En dan gaan we het liedje zingen en dan gaan we eerst alle belangen van alle kinderen lopen. Dan zingen we nog eens 1000 keer het goede liedje. En dan zit Louise het seintje om door te knippen. Er is bijna geen windje, is dat erg? Dit is gieten weer. Ja, waarom? Het zonnetje schijnt, geen wind. Wat willen we nog meer? Zo, maar is het met vuile windjes, is dat slechter dan? Ja, dan is het toch eventjes helpen om de tros omhoog te krijgen. En dan pas doorknippen, maar nu is dat geen probleem, denk ik. Er zijn maar geen rare straaljagers komen om de ballon uit de lucht te schieten, hè? Ja, daarvoor moet Ben dadelijk even bellen naar Maastricht en naar de AWACS. En dan krijgen we een seintje van, laat het maar gewoon. Nou, Louisa is gespannen, zoals ze dat zeggen in Duitsland, hè? Ja, het is een beetje nerveus, maar dat meidje gaat het geweldig doen dadelijk. Oké, prima. Succes. Ja, hier ook. Geen zo met uitleggen wat het allemaal inhoudt, wat erop staat. Ja, dat is een symbool. En dat betekent geluk. En dat zeg ik van geluk wil ik zelf. Het anker dat steeds voor de hoofd, voor de toekomst. En het hart natuurlijk, leegte, alles.
Nou jongens, het is een profetische geet. Met andere woorden, het moet groot gaan met deze geet. Geloof, hoop en liefde. Ja, hoe heb ik dat nog meer gehoord? Ik weet het een keer, ik zeg ze ook al. Ik geef het woord nog aan John. Dat kind nog beter brazen dan zeg. John, ik geef het tegen u. Nou, ik weet zeker, Jos, dat zo veel beter is blazen, Louis. Echt waar. Lieve u, allemaal van harte welkom. Het is eindelijk weer aan zoiets. We mogen met z'n allen, en vooral de kinderen, allemaal een belunker omlaten. Het heeft 2 jaar geduurd. In die 2 jaar tijd hebben we wel stiekem gegeven. Maar nu gaan we weer op een ouderwetse manier. We gaan dadelijk het Geitenliedje zingen. Maar vuur, dat is zoiets is, moet ik een paar uur bedanken. Ik wil bedanken de zaad Hermelie, vroeg en terug naar de zaad. Ze hebben gezorgd dat we muziek hebben gehad met de optocht. Hartstikke bedankt voor de straks hier. Dan moet ik nog bedanken, natuurlijk de familie Hermes. Die zorgen hier voor het geluid. Kevin, hartstikke bedankt. En ik wil bedanken alle horeca mensen hier in het dorp en allemaal nu die ons het afgelopen jaar en de afgelopen jaren allemaal gesteund hebben. Een beetje financieel, zodat we dat toch allemaal een beetje kunnen organiseren. Ik zie nog toevallig de heer Oudje staan. Jan heeft vorig jaar een geetje opgelaten. En daar staat Louisa. Jan, die heeft jouw geetje gevonden. We doen straks van even kennis maken. Wie is het met kneupen? Oh. Inderdaad, dat is inderdaad. Goed, de jongens zijn binnenwerk. Ik zal even een gierroet halen, want ze moeten dadelijk toch gewoon knippen. Langzaam. En ondertussen roep ik dan de geitenwingsten van het vorig jaar hier naar boven toe. Louisa, bied ik op je over. Ik moet ze even halen. Dank je. Even een applaus. Hier is Louisa Roberts, 11 jaar oud. De vingster van de 63e geet met een gestikt en op. Jan, hier is Louisa. Amanda. Met de boom rekening houden. Goed, we zijn bij ons gebied. We gaan even nog één keer het hoeineetje zingen. En als we dan wie het hoei hoei zijn,
kriegen hun ballon los. Denk aan de boom. En denk aan de boom. Louisa, bist du bereit? Sollen wir noch eine keer het hoeleedje zingen? Die geht, daar geht ze niet, daar geht ze niet, daar geht ze niet. En die geht, daar geht die ganze geht. Hui, hui. Niet waar. Blazen. Oei, oei. Oei, oei. Wat geeft hij hier? Daar geht die ganze hin. Oei, oei. Daar geht die hin. Daar geht die hin. Ik wens jullie allemaal nog een fijne dag en maak het niet te laat. En natuurlijk hoe je ziet, we willen in de plaats staan.